Mijn naam is Theo Kuipers, medewerker van Tresor en we staan hier op de studiezaal. En hier onder de vloer waar zich de depots bevinden, deed ik in 2012 een merkwaardige ontdekking. Ik vond daar het holografisch testament van de Franeker kaatspromotor Jan Bokstra. En laat nu het toeval zijn dat ik in Franeker geboren ben om de hoek van de Jan Bokstrastraat. En ik ben daarnaast een enorm liefhebber van de kaatsport en van de kaatshistorie. Daarom is dat holografisch testament mijn topstuk van Tresor. Maar ja, nou is de vraag voor de niet-kaatskenner: wat is er zo merkwaardig aan dat testament? En wie was nou eigenlijk Jan Bokstra? Nou, daarvoor neem ik u mee naar Franeker. We zijn hier in het Kaatsmuseum en we staan hier bij het portret van Jan Bokstra. Hij was samen met een aantal andere mensen verantwoordelijk voor de oprichting van de permanente commissie, de PC. Maar hij was ook betrokken bij de oprichting van de NKB, de Nederlandse Kaatsbond, later de Koninklijke Nederlandse Kaatsbond. En hij heeft ook zijn naam verleend aan de plaatselijke kaatsvereniging die naar hem is genoemd, de kaatsvereniging Jan Bokstra in Franeker. Wij zijn nu in het depot onder de vloer van de studiezaal. En hier in het notarieel archief bevindt zich ook het holografisch testament van Jan Bokstra. Het begint met een aanhef van hemzelf waarin hij verklaart dat hij Jan Bokstra is. En verder zien we hier dat hij aan het bestuur van de kaatsvereniging Jan Bokstra in Franeker en aan de Nederlandse Kaatsbond, dat hij aan hun een bedrag nalaat van 5000 gulden en dat moeten ze gezamenlijk delen. Dus zij hebben krijgen ze een bedrag van 2500 gulden. Maar nu komen we voor het grote raadsel van Jan Bokstra, want er is nog een ander testament. Want wat was er gebeurd met zijn vermogen? Jan Bokstra had nogal wat geld uitstaan in aandelen en andere waardepapieren. En door de Eerste Wereldoorlog was het geld allemaal, in ieder geval die aandelen, een stuk minder waard geworden. En ook de Nederlandse Kaatsbond en Jan Bokstra die hebben daar nogal van te lijden gehad. Want staat in het eerste stuk dat zij een bedrag zouden krijgen van elk 2500 gulden. Nu moeten zij het doen met een bedrag van de helft. Ze krijgen ieder 1250 gulden. En dat bedrag mogen ze ook niet in één keer gebruiken. Ze mogen alleen de rente van dat bedrag jaarlijks gebruiken. De PC, waar hij altijd zo voor heeft geijverd en 40 jaar lang bestuurslid van is geweest, krijgt niets. En nu het allermerkwaardigste. De administratieboeken van de gehouden kaatspartijen van 1852 af blijven in ieder geval buiten dit legaat en moeten door genoemde uitvaardigers van mijn laatste wil worden vernietigd. Met andere woorden, hij bepaalt hier in zijn laatste wil dat de administratieboeken, waarschijnlijk het secretarieel archief, misschien ook wel het financieel archief, dat moet worden vernietigd. En dat we daardoor heel weinig weten over het reilen en zeilen van de PC.